is het gek voor de carnaval? Zeker, ik denk dat ik nu al carnavalsproef ben. Begondervuur. Mag even in de muur beloofd. Ja, de stessie met die neutjes, wie ga je? Ja, goed, Leon. Kijk goed. Dit is hier leuk en gezellig. En ja, mijn hoede presentatie, ja, dat is gewoon kei leuk. Heb ze nog wat speciaals voor deze carnaval? Ja, ik heb speciaal de stoffen van de jassen, van de speciale jassen, kan ik dus ook de hoeden bijpassend maken met de stoffen. Dus alles in één. Alles in combinatie van. Dus, ja, dat is kei leuk. En de mixen op maat, begreep ik, hè? Ja, ik maak alles op maat en alles op wens van mensen. De ene wil een grote hoed en de andere wil een klein hoedje. De andere wil een leren hoed. Daar kunnen we ook alle stoffen opmaken die van de jassen of in de jassen zitten. Maar je kunt ook de kroon maken. De kroon is heel feestelijk. Je kunt alle kanten uit met mij. En stel, nu woon ik in Maastricht, dan dicht woon ze in Meldersloo, geloof ik, hè? Ja. Wie krijg je, wie gaan we dat regelen? Wie gaan dat regelen, kunnen we het opsturen. Dat is allemaal geen probleem en pratende mensen zien altijd te helpen. Erin. Ja, ja, precies, dat is ook. En wat ze ook zoiets kunnen doen, is als ze deze hier zijn, dan ze een mooie glanzende lijn trekken. En ze bijvoorbeeld de cleansing lotion pakken. En dan doe ik er even erop leggen en dan doe ik hem een deppend aandringen. Gaat je met de carnaval helemaal laten sminken als team? Dat is wel de bedoeling, joh. Ja, ja. Alles erop en eraan, hè. Moest de dekker van die clubs schminken? Ja, dat kunt wel eens voor, inderdaad, joh. Ja. Dat is best wel lang bezig, denk je, of niet? Ja, maar afwisselen en soms dingen zelf laten doen, dat mag ook, ja. Ondergrondje zelf aanbrengen en dan doorschuiven. En dan doet de ene dit en de andere dat. En ik ben van het finere werk. Zelfs een ondergrondje aanbrengen, dat kun je nog heel erg bekijken dan. Ja, ja, zeker. Dat begint met een ondergrond, sowieso met een cake make-up. En ja, net al wat mensen willen, dan komt er nog een ander kleurtje overheen. En dan eventueel met de schablonen om het af te werken. Glitter eroverheen en klaar. Wie lang ben je bezig met een persoon om te schminken? Klein half uurtje. Ligt er natuurlijk ook aan wat ze willen, maar klein half uurtje sowieso. Van heel veel meer tattoos, hè? Zeker weten. Ja, doe Maxi hoeden zelf, doe geeft workshops, dus ze bent in het begeleiden goed. Ja. Maar wat is er nog meer? Nou, ballonnen, die verkoop ik ook. Dus ze hebben een feestje, kunnen ook altijd ballonnen bestellen bij mij. Maar met een vrijgezelle avond kunnen ook hoeden maken bij de toppers, bij ja, elk moment, koninginnedag, maar ook de carnaval. Alles in alle soorten, alle jassen, ook de stoffen, dat past. Bij de hoeden, kijk maar eens, we hebben deze jas en hier hebben we de stoffen van in de hoeden gemaakt. En dat is best wel exclusief, want het kreeg er niet overal. Dat heeft ze dus alleen bij planten gaan carnaval? Zeker weten, en bij creatief bij Ellen. Helemaal super combinatie. Zeker. Alaaf. Vastelovend samen. Heb je dat druk met de carnaval? Jazeker, we hebben diverse optredens staan, dus
hoofdzaak is de muziek, hè. Hoe gaat je allemaal naartoe? Ja, we doen met de optocht met, in Heidse, Prinsenbal, recepties, ja, waar gaan we niet naartoe? Sleuteloverdrag. Een eerste optreden bij Sint-Anne in Heel. Dat hebben we nu 5 februari al, hè. Dan is het een carnavalsoptreden in Heel bij de gehandicapten. Dat is de eerste keer, zeg je? Ja, dat is de eerste optreden voor dit carnavalsseizoen dan. Hè. En dit wat we hier vanmiddag doen, dat doen we speciaal voor Anne. Omdat er zo goed geholpen is met ons nieuw outfit. Hey, hè? Oh, oké, dus je werd hier zwaar gesponsord, dat is toch goed begrepen? Nou, jawel, de sponsor is wel. We waren netjes behandeld. En we komen dit jaar komen we lekker in een vrolijk jasje met de carnaval op hoed. Doet je ieder jaar gedaan staan met de carnaval? Wordt er van nou gedacht ook? Nee, dat kan Bruntje niet trekken, hè. Dus we moeten een paar jaar ervoor sparen. Dus en dan kun je van nu pakken. Maar ja, als je een goede sponsor hebt, dan wordt dat toch lukken? Ja, maar die willen we ook niet op de centen, joeksen, hè. Dus we moeten nog netjes een paar jaar met de plekjes doen. En zit je geslaagd met de karren voor de carnaval? Zeker, we hebben de juiste dingen gevonden. En wat heb je gevonden? Wat had je verkleed? We gaan in een flamingo park. Alleen hij de mannenversie en ik de vrouwenversie met een rokje. Dat gaan hem worden. En dat is voor de hele carnaval of ga je nog meer kopen? Nee, dat is alleen voor de zaterdag, voor het kasteel. Andere dagen moeten we nog wat leuks uitzoeken. En dat ga je vandaag ook doen of dan kom je nog een keer terug? Dat weten we nog niet. We hebben nog een heleboel winkels bij ons in het zuiden liggen. Maar speciaal voor die zijn we hierheen gekomen. Oh, waar komen jullie vandaan? Uit Heerlen. Helemaal uit Heerlen om een Heidse carnavalskleren te kopen? Ja. Ja. En gelukkig gesteld. Ja, dat... Super. Ja. Ellen heeft me van alles verteld over de hoeden, maar volgens mij duist ik nog veel meer. Ben ik zo creatief? Jazeker. Ik doe voor alle feestjes iemand een... Carnaval viert, iemand in een feest zit, 50 jaar getrouwd is, maar ook die 50 weren of die trouwen, dan maak ik ballonnen voor in alle soorten en moten. Je kunt altijd komen kijken, je kunt ook op mijn website www.creatiefbijellen.nl kijken. We zien dus van alle merken toes. En ik zo kan met de rode ondergrond of met de blauwe ondergrond. Dat is ook heel erg mooi. Ja, dat is wel chic. En kun je slagen of lukt het niet erg? Het lukt hartstikke goed. En wie niet kan slagen, ja, dit is echt geen carnavalist. Want dan weet ik het ook niet. Als je niet slaagt, dan slaagt ze nergens. Volgens mij hebben ze vuilste wel keus, want ik zit niet nu al met het zoveelste pak. Ja, zeker. Dan moest ik wat te kiezen hebben. Wat is je vrouw voor, hè? Vrouwen willen kiezen.